Ik ga nog eens van over het weetje. Ik geef dadelijk het woord en het muzikale woord even aan de Berteband, maar zeker ook aan de winnaar van 2 jaar terug inmiddels alweer. En ik vraag hem naar voren, Mount du Châteauneuf met de nummer 4, gewoon los. En dan denk ik nog aan de tweede regel. Ja, hallo allemaal. Leuk dat je ons ziet. Het heeft lange tijd geduurd voordat we jullie zien. En je kreeg hier vorig jaar natuurlijk gewoon de beker in moeten leveren. Maar dat is helaas niet zo. Voor de jullie die het liedje kennen, zing gerust met. Het kan zijn dat ik ga het anders zingen, want ik vond het hebben afgelopen uur namelijk niet het losse kinderen gewoon. Dus ik vond dat het een beetje anders moest. Maar zing het gerust met, want zoveel anders is er niet aan. En dan zou ik wacht even tot 10 uur zijn. En dan vind ik wel dat voor morgen staan die, ja, we zijn allemaal veilig binnengekomen. Dus ik vind dat we bij kent, we gaan ook allemaal maar staan. En dan Smit, doen een polonaise. Maar we zijn hier natuurlijk niet om alleen te zitten, dus we gaan maar eens even allemaal staan. We moeten de avond wel goed beginnen.